Hartelijk welkom hier op de Kuik Speed Arena. Het speedweekend van de Stichting Autocross Noordbergen. Tractor pooling hier. Morgen natuurlijk om 11 uur hier de aanvang van de cross. En dan nog zondag hier de grasbaanraces. Een goede voorbereiding is het halve werk. Dus nog maar even naar de bandenspanning gekeken. Ik sta nu op 0,40. En hoeveel zie je erin? Je ziet het op 1,8. Wel letter uit wat uitrennen. Ja. Dan is wat meer, meer de band, wat meer de wijn als het voor de sleepwijn zit. Dus douane, maar er zit nog wat meer in, dus we moeten even een beetje meer bij. Ja, want als draaien ze eraan als voor de wijn heeft. De eerste auto's voor de autocross die arriveerden al vroeg. De eerste waren er al vrijdagmiddag. Ja, wij zijn inschrijving al starten op 1 maart. En voor de tweede week april zien wij volop 60 deelnemers. Als ik nou ga, dan zitten wij er ongeveer op Joet. Ja, nou zo, dat is opzet om een beetje laagdrempelig te houden voor de boeren Zwan hier uit de buurt. Dat ze eens een keer meedoen kennen en de sfeerperiode. En dat het echt heel goed wil, dan gaan ze wel verder. Maar ja, dit is echt iets van Noordburgum en omstreken. Zoals je bent indeeld in verschillende gewichtsklassen. En dan hebben ze wegen, wogen en dan komen ze binnen in dezelfde klasse, zeg maar. En dan gaat het aan het zinwander. En nu dus constant die toeren houden. En proberen constant die snelheid vast te houden. Hoe was het nou om als eerste hier van start te gaan? Ja, altijd spannend. Hartstikke leuk. Ja, ging redelijk goed. Best een mooie baan. Was wat glad. Maar met volgens mij een kleine 80 meter ging het redelijk mooi. Kom je vaak op dit soort wedstrijden? Ongeveer 4-5 wedstrijden in Friesland. Maar we gaan ook verder in Nederland. Kun je je een beetje staande houden in het mannengeweld? Ja, gaat prima. Goede monteur thuis, dat scheelt veel. Eerst de Riox, daar is hij, maar is hij daar al? Verrassend dichtbij. RTV